Doe maar overdreven. A, S, B en C, binnenkomen in arbeidsstraf. H, K, op welke lijn? 5 meter. H, K, op welke lijn? 5 meter. Tussen E en H, teugels op maat. Tussen E en H, teugels op maat. C, X, C, grote kolken doorzitten. C, X, C, grote kolken doorzitten. Tussen X en C, arbeidsgelop rechts. Tussen X en C, arbeidsgelop rechts. Bij A is stap de rijbaan verlaten. Heel snel even gehoord.
Hoe ging het? Goed toch? Ja, heel goed toch? Ja. Geen enkele fout. Nee. Ik heb ook niks gezien. Ik maak nog even een foto van de jury.